Hallo YouTube, ik ben Tobias. En ik ben Bram. En zoals jullie misschien wel weten zijn we afgelopen zaterdag, 5 oktober, naar First Look geweest. First Look is een groot evenement, voor degenen die het niet weten, waar alle makers van games bij elkaar komen. En de nieuwste games en snufjes zeg maar laten zien. En dan kun je ze uitproberen en rondkijken en zo. En daar zijn wij dus heen geweest. Ja. Ja, en dan zijn we met de trein heen gegaan 's ochtends. En dan zijn we naar Utrecht was het. Dus we waren Utrecht station. En vandaar was een paar minuutjes lopen. En dat was in de jaarbeurs dus. Er waren wel grote rijen. Maar ja, wij hadden... Er stonden zeg maar twee rijen. Eén rij was echt gewoon... Er stond je een uur in. En dan had je onze rij. Bram? Ja, het was persrij. Dus als je YouTube kanaal had met een bepaald aantal abonnees, kon je daarheen. En dan was de rij echt flink korter. En dan kon je er een uurtje eerder in. Dus dat was best wel chill. Vond ik. Dus wij stonden daar in een korte rij en... Iedereen daarna stond heel lang in de rij. Dus dat was best wel grappig. Maar goed. Hier is een foto van de rij trouwens. Die je nu ziet. Dat was alles wat voor ons stond. En aan de andere kant stonden enorme rijen. Mm-hmm. Maar goed. Wij waren dus binnen. En het was best wel druk. Want er waren ook VIP kaarthouders. En die mochten al wel eerder naar binnen. Ja, die mochten... Die mochten 2 uur naar binnen. Ja, 10 uur en normale kaart 12 uur en dan pers 11 uur. En goed, ja. We hebben daar natuurlijk Battlefield 4 gespeeld. Ja. Vertel eens. Ik vond het leuk. Ik kon daar 32 computers stonden daar volgens mij, als ik goed zeg. Ja, 32 computers. Ik zal foto's laten zien. 16 tegen 16 was het dan. Parasol Storm, als ik goed zeg. Ja. Dus map met allemaal eilanden in zee en dan... Ja, dan kon je door met die boten tussendoor varen. En met de nieuwe game mode. Nou, dan weet ik niet meer welke het was. Maar het was heel leuk. Kon allemaal racer apparatuur stond er en zo. Maar ik vond Battlefield 4 heel goed. Dat was echt heel gaaf. Ze hadden 32 computers en dan was het 16 tegen 16. En iedereen zat in een heel leuk rijtje. En gewoon te spelen. Een nieuwe map. Die nog niemand had gespeeld. Dat was echt heel gaaf om te doen. Uh-huh. En later heb ik ook nog... Hebben we ook nog... Battlefield 4 gespeeld even op een laptop. Daar zie je nu een foto van. Het grappige is, ik was aan het spelen en 10 minuutjes, nog niet eens, en er stond Battlefield 4 reageert niet meer. Dus toen had ik hem gesloopt. Dus die laptop was duidelijk niet Toby-proof. Maar goed, het was leuk geprobeerd. Mm-hmm. En er waren ook race-spellen te doen. Er was een man in een racepak en zat achter een stuurtje met een gaspedaal en 3 beeldschermen en die was een race-spel aan het spelen. Dat was echt heel gaaf om te zien. En er waren ook stukken waar je het zelf uit kon proberen. Hier zie je Bram aan het racen. Dit dan achter een stuur en dan dat stuur draait mee en dan heb je een gaspedaal en zo. Dat is ook heel gaaf om te doen. Ook echt heel vet. Zit je met z'n vier in een rij allemaal te racen tegen elkaar. Dat is echt heel leuk. Maar het was dan ook nog best realistisch, want Gran Turismo 5 zat er volgens mij in. Dus het was ook echt met die bocht en zo. Je moest die rem ook echt gebruiken. Ja, dat is echt leuk om te doen. Ik vond het jammer dat we moesten stoppen, maar... Heel leuk andere mensen. En er was ook nog een stand van Airsoft, zeg maar. Een plek. Airsoft is voor degene die het niet weet een sport. Voor balletjes, pistolen, zeg maar. Maar dan gaan ze harder en dan iedereen loopt een leger pakken. En gaan ze oorlog naspelen. Er was ook een plek. En als 18-jarige kon je daar schieten. Bram en ik zijn geen 18, dus... Yes. Maar ja, daar hebben we ook een beetje rondgekeken met die mensen gepraat en... Maar dat is nieuwe sport in Nederland, toch? Pas sinds, ja, sinds januari is dat legaal. Daarvoor was het gewoon illegaal. Maar een paar landen, België of zo, mogen het toch wel? Ja, België en Duitsland, zo'n beetje alle landen behalve Nederland. Daar komt het op neer. Mm-hmm. Maar ja, daar zijn we dus ook nog even geweest. Ja. En er was een heel grote plek van PlayStation. Helemaal blauw, je kon daar met PlayStation Vita... Spelen en alles. En dan stond een rij van letterlijk 1,5 uur ongeveer. Gewoon voor de PlayStation 4. Gewoon heel lang. Zou nog wel lang kunnen zijn. Het was echt gezichtzacht zo'n beetje. Ja, echt door de hele zaal heen zag je die rij staan. Het duurde ons iets te lang, dus we zijn er niet in de rij geweest. Maar verwachtte dat je daar PlayStation 4 kon zien of zo. Ja, ik kon de PlayStation 4 spelen. Ja? Oh. Nee, dat hebben we dus maar niet gedaan. Dat zou heel lang duren. Maar we hebben er wel op de PlayStation Vita gespeeld en even rondgekeken en zo. We waren heel slecht in die spelletjes daar. Er was een... ik weet niet meer wat erop was. Volgens mij Crysis.
Maar we waren er niet heel goed in, dat we daarop houden. Dat is moeilijk, want je bent op een computer gewend en dan ga je opeens op zo'n ding. En dat is heel raar met controllers. En dan moet je ook af en toe touchscreen ertussen gebruiken. Ja. Maar dat was wel leuk. Aha. En Xbox One. Als er PlayStation 4 is, moet Xbox One er ook zijn. Die was er ook. Iets minder lange rij, maar ook hetzelfde. Grote tent, kon je ook Xbox spelen. Even rondkijken. Daar filmen we wel op. Sommige games hadden het gewoon echt helemaal open, weet je wel. Filmen mag, maakt niet uit. En sommige hadden dan echt helemaal dicht en zo. Ja, net als Call of Duty bijvoorbeeld. Die waren er ook. Ja, die hadden ook een heel grote doek eromheen gezet. En er stond een hele lange wachtrij en er stond een beveiliger bij. En uiteindelijk kon je daar gewoon een spelletje spelen. Maar daar hebben dus mensen heel lang voor staan wachten. En ja, we hebben eigenlijk gewoon door de ingang gekeken, want die zat niet helemaal goed dicht. Dan hebben we gewoon, waren mensen aan het spelen en er was, ja. Er waren wel wat dingen nieuws, dat met honden zag ik mensen spelen. Call of Duty Ghost komt trouwens 5 november uit, voor degenen die het willen weten. Kun je bijvoorbeeld met honden, zag ik ze spelen. En het ziet er aardig uit, zwemmen en zo. Maar mijn voorkeur gaat zelf uit naar Battlefield 4. Die komt trouwens 29 oktober uit. Maar goed, die waren dus ook Call of Duty. Die staat in mijn agenda. Heb je die echt in je agenda geschreven? Ja, ik had hem een verkeerde dag opgeschreven. En nou staat het gewoon op elke dag, dus nu staat het goed. En Ubisoft was er ook, dat is de maker van... hoe heet dat spel dan? Far Cry 3 was het vorig jaar. Far Cry 3 was er. En, ja, dat was van vorig jaar. Ja, die kon je er ook spelen. Ja? En Assassin's Creed. Er was een man en die had het Assassin's Creed pak aan. Die had zwaarden, die had een geweer op zijn rug. Dus die ging echt helemaal op in zijn rol als de hoofdrolspeler van Assassin's Creed. Die stond te schreeuwen en zo. Weet je, met zwaarden te zwaaien en zo. Zag er best wel grappig uit, maar... ja. Ubisoft had ook Watch Dogs en Black Flag, hadden ze. Black Flag, Assassin's Creed, Black Flag, ja. Ja, Watch Dogs lijkt me een coole game. Watch Dogs was alleen heel weinig te zien. Het is heel geheimzinnig nog, vind ik. Maar ja, ik vind het ook heel geheimzinnig. Er is echt heel weinig over te weten. Het is ook een geheimzinnige game. Ja. Met hacken en alles. Ja, inderdaad. Verder had je trouwens nog Arma 3. Een kleine ding, zeg maar. Waar je Arma 3 kon spelen. Er stonden 3 computers waar mensen aan het spelen. Zag er wel grappig uit. Heb ik ook nog even gedaan. Maar dat spel is wel uit, dus niet heel veel bijzonders aan je. Week of zo, of 2 weken, wanneer was het echt volledig? Het is echt alweer meerdere weken uit, maar... Maar ja, dat was er dus ook te doen. Er was heel veel te doen, echt van alles was er te doen. Ook winkeltjes en zo. Nintendo was er ook. Nintendo was er ook, ja. Mario Kart 8. Mario Kart 8, en er was een room waar je met je DS iets kon doen. Ik ben niet een DS-volger, maar dat kon je dus doen. En er waren ook nog makers van bijvoorbeeld videokaarten of zo. En die stonden ook met hun spulletjes tentoongesteld in glazen boxen. En dan kon je ook dus de nieuwste dingetjes kijken, nieuwste toetsen worden proberen, headsets opdoen en zo. Die headsets zijn toch anders dan degene die ik op heb? Die zitten wel fijn, hè? Ja, dit is goed genoeg voor mij. En er was ook een Counter-Strike iets, zeg maar. Hier zie je mij aan het spelen. Er stonden gewoon computers overal opgesteld en dingen. En dan kun je Counter-Strike spelen even. Grappig. Maar wat je in de achtergrond ziet, links achter me, dat was een heel grote wedstrijd, zeg maar. Er waren wedstrijden van League of Legends. En er stonden allemaal computers, waren allemaal mensen aan het spelen. Professionele mensen, top 20 of zo was het. Die verdienden er ook geld mee. En er waren ook grote wedstrijden. Echt... wedstrijden die je dan zag. Bijvoorbeeld 1 tegen 1 was het, die we hebben gezien. Het is niet mijn spel, maar we hebben even gekeken. Er waren mensen aan het spelen, een commentator erbij en zo. Het zag ook grappig uit. Dat was echt huge scherm daar. Ja, dat was echt heel groot. Maar dat is echt gaaf om te zien. Ja, dat hebben we ook al heel vaak gezegd. Nou hem. Oh. En, zoals altijd, waren er natuurlijk ook bootbabes. En als je niet weet wat het is, hier zie je een foto ervan.
Ja, zijn we natuurlijk ook mee op de foto. Nou ja, ik ben er mee op de foto geweest. Bram durfde niet, of die wou niet. Ja, hij was zo bang. Ja. Doodsbang. Inderdaad, die kon het niet meer aan. Dus toen ben ik maar gegaan. Nee, vond ik niet balen. Erg. Ja. Ah, balen, shit. Maar goed, dat is een beetje kort samengevat ons dagje bij de First Look in de jaarbeurs in Utrecht. Dat was echt heel leuk. Mm-hmm. Misschien heb je sommige van jullie ons ook gezien, nu jullie ongeveer foto's van ons hebben gehad. Of gezien. En we hopen volgend jaar weer te gaan. Dus, maar ja, dat is over een jaar, dat zien we dan wel weer. Mhm, wat is er dan voor staat? Eerste Dutch YouTube Gathering maar eens overleven. Aha. Maar goed, dit was het dus. Dit is onze First Look 2013 geweest. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.